zetten, daar, het jachttafeltje. Ja, ik kan hier ook parkeren hoor, als je nog meer foto's hier wil maken. Nee, ik neem een video nou. Oké. Een video houden hoe we rijden. Welkom, koffie met huisgemaakte, ik weet niet wat. Kon ik niet zo gauw lezen. We zijn net langs de andere kant gekomen van dit water. Dat is de weg naar Haarlem. Ik weet niet of er wat aankomt. Ja, dan komt de auto wel, dat zou blijven staan. Kijk, hier links is een haventje. Allemaal water, water, water. Ja. Hier is een hele groep nieuwe huizen gebouwd. Kun je je bootje erbij neerleggen. Kun je zo het sparen op. Dat is een beautiful house. Ja, he? Waren duur. Ja. Wij zijn er nog wezen kijken toen ze gebouwd werden. Jachthaven. Nou, we kunnen straks wel rechts afgaan misschien. We gaan nu eerst even Spaandam in, hè? Ja. Doorgaand vrachtverkeer niet mogelijk. En dan kunnen we ook nog even bij het torentje gaan stoppen. Dus hier kunnen we ook naar binnen. Ja, zo veel, hè? Ja, nou, dat is all about it. Dat is all about it, Anneke. Ja. Dat is wat het is all about. Ja. Daar is, daar kunnen we ook nog even heen gaan misschien. Ja, laten we dan maar alles doen, hè. Ja. Die toren daar is die grote man, heeft de afdrukken gemaakt van de grootste man. Maar dat zal ik je ook laten zien, weer fotograferen. Dan gaan we straks eerst rechtsaf en dan gaan we linksaf. Juist. We hebben toch de hele dag de tijd. Daar is een nieuwe, dat is dus, daar is Spaandam. En daar is ook een heel nieuwe wijk gebouwd met huizen. Haarlemse Zeilvereniging. Dus dan gaan we straks eerst even daar naar dat dorpje met dat torentje. Yeah, you can see the water levels on that side, just below the dike, and that is like 10 or 4, 5 or 6 feet lower. Ik zal zo even hier gaan staan als die mensen haast en daar hebben gehaast. Ja, de video is already 3.5 minutes long, Anneke. Ja. Klaas van Kieken heet die man. Hij is de grootste man en die heeft zijn zo groot en zo hoog, of zo breed als hij was, heeft hij. Daar op de toren hebben ze de sporen nagelaten. En er is een film, Nova Zembla, gemaakt. En daar speelt Klaas van Kieten ook mee. Als een hele grote vent die op die boot mee is gevaren. En dus, ben je van hier weer een molen? Oeps. Het is hier smal, allemaal lesauto's. Kijk, daar is het nieuwe plaatsje. Oeh, dat vind ik ook eng hoor. Ja. Piepen. Ja. Moeten we nog uitstappen? Wil je daar nog fotograferen bij het haventje van Spaandam? Nee, ik ben gewoon aan het filmen. Oh, okay. Anneke. Okay. Nou ben ik aan het filmen. Oké. Okay. Nou ben ik... movie producer. En daar straks in de hoek is die Albert Heijn. Wat, ja. Ja, dat heb ik gezien. Mooie nieuwe huizen gebouwd. Eerst het Spaandam en dan. In plaats van hier te kijken. Misschien kunnen we ook hier het kerkje. Ik weet niet. Is Albert Heijn. Ja.
En gaan we nu naar die? Nu gaan we eerst naar de kerk. Ja, naar de kerk. Naar de kerk, ja. Nu gaan we weer naar de A9, die loopt daar langs. Recht voor ja, je. Dit is het dijk. Ja. Hier is einde Spaandam. En daar is de A9. En daar die witte dingen, dat is ongeveer tegenover de golfbaan. Die witte en die draaien op windmolens. De golfbaan is ietsje verder naar rechts. Naar rechts. En daar is de olieopslag. Ja, ja. Notter, is daar niet een raffinerij? Raffinerij? Weet ik niet. Dat is een roekleken. Opslag, nee. De kamp, nee, de Stompentoren heet die daar. De Stompentoren. Oh, ik heb niemand achter me, makkelijk. Oh, maar daar kan je onder de hoofdweg doorgaan. Ja. Golfers aan die kant en die kant? Nee, die kant. Alleen die recht kant. Vooruit, aan de overkant. Dan gaan we straks zo weer terug. Oh nee, we moeten weer terug hier rechtdoor, naar Spaandam. Hier gaan we naar beneden. Volkomen vervelende fileverrassingen. 0900 8855. 45 cent per minuut. 40 jaar Singapore Airlines vanaf Amsterdam. Dus speciale aanbiedingen naar maar liefst 40 bestemmingen. En te boeken tot en met 8 april. U vliegt dan naar Azië vanaf €649. Australië €899. En Nieuw-Zeeland €999. En hier staat ook een ooievaarsnest, maar die is nog nooit in gebruik genomen. Drankjes, in-flight entertainment. En fietsen we ook wel eens. De Koningshoeve, hier is vee, maar ik weet niet, moet ik eens aan Sjaak vragen of je daar ook vlees kunt verkopen. Ze hebben hier hele mooie koeien. Internet, bellen en tv. Die bruine. Ja, en ook €10 extra korting bij ja, hele mooie bruine. En met onze handige even bruine, er staat niks buiten, zeg maar nog een koud. Schapen. Nou gaan we hier even parkeren. De Stompentoren. Maar dan moet ik hier parkeren en dan lopen we er even naartoe. Nou, je kan er niet over die bruggetje? Ja, maar daar wel. Ja? Denk je? Is het breed genoeg? Oh ja. Kilo hoor! Zo. En de stal, dat was vroeger van, ik weet niet wie, daar kon je heel goede biefstukken eten. Oh.